We hebben vanavond een eregast, Nobelprijswinnaar Ben Feringa. En waar we hem normaal kennen als scheikundig genie die bezig is met moleculaire nanotechnologie, zet hij zich nu volop in voor de klimaatcrisis. En dat komt goed uit, want klimaat is één van de hete hangijzers bij het politieke formatieproces. The story of how we came to make this our greatest mistake. Niet eerder stoten we zoveel broeikasgassen uit als nu. De Verenigde Naties noemen de vooruitzichten in een rapport zelfs grimmig. De bouw van een biomassacentrale in Diemen gaat voorlopig niet door. Omwonenden zijn bang dat de luchtkwaliteit verslechtert. Entire ecosystems are collapsing. How dare you? Shell heeft de afgelopen 5 jaar het eigen doel voor investeren in groene energie niet gehaald. 4 bedrijven in de Rotterdamse haven gaan CO2 opslaan onder de grond. De CO2-opslag moet helpen om de doelen van het klimaatakkoord te halen. GroenLinks dient vandaag een wet in die de stikstofuitstoot in 2030 moet halveren. De partij wil dat onder meer bereiken door de veestapel fors te laten krimpen. And how, if we act now, we can yet put it right. Ja, Ben Feringa, welkom. U was in ons vorige seizoen een keer te gast en dat vonden wij inspirerend. U bent een grote naam, u bent een genie. Ik zal die nog gênanter maken. We zijn blij dat u er bent. En wat we nou altijd doen, dan houden we een beetje een lijntje warm als redactie van, nou, is er iets waarover u een keer te gast zou willen zijn? En toen heeft u gezegd, als er één ding is, of nee, sterker nog, er is eigenlijk maar één ding waar ik nu over te gast zou willen zijn, en dat is het klimaat. Precies. Waarom? Er is werk aan de winkel. Ja? Ja, want we horen voortdurend over elektriciteit, elektrische auto's, elektrische verwarming in ons huis, et cetera. Maar als we alle energie die we gebruiken in onze huishouding, ja, voor ons transport, of het nou vliegtuigen zijn of auto's, als we dat bij elkaar optellen, dan komen we lang niet aan het energieverbruik van de industrie, de maakindustrie. Denk aan de grote olieraffinaderijen in Pernis. Denk aan die olietankers die elke week binnenkomen in Rotterdam. De basis voor wat we maken, de dingen, of dat nou gaat om deze tafel, die coating, uw kleding, plastic, ja, de brandstof in uw auto. Die maakindustrie gebruikt heel veel energie en heel veel grondstoffen. En dat moeten we op een andere manier gaan doen in de komende decennia. Maar zegt u als u, hè, want we zien net wat voorbeelden voorbij komen in het filmpje, de veestapel halveren, de huizen beter isoleren. Ja, dat is klein bier? Nee, dat is allemaal prima. Dat moet ook zeker gebeuren. Maar we moeten niet vergeten dat we gebruiken in de moderne maatschappij zoveel materialen, of het nou gaat om een auto of een vliegtuig, of om jouw kleding, ja, de verf van je huis of je badkamer. Al die materialen die worden gemaakt. En de basis voor heel veel van die materialen is de petrochemie. Ja. Hè, de olieraffinaderijen. Daar worden die bouwstenen gemaakt en dat vergt heel veel energie. En dat moeten we op een andere manier gaan doen. A, processen ontwikkelen die minder energie verbruiken. Ja. Het liefst, nou, waterstof wordt heel veel genoemd natuurlijk als een mogelijkheid. Maar gebruik liever die elektriciteit direct om chemische omzettingen te doen. He, dan hoef je minder energie te gebruiken. Ga recyclen. Dus we moeten methoden ontwikkelen om materialen te recyclen. We moeten slimmere materialen maken, zodat we meer met het materiaal kunnen doen en dat ze ook langer meegaan. Mm-hmm. En materiaal en andere grondstoffen. He, haal ze bijvoorbeeld uit de natuur. Afval. Maar is het zo, want u zegt, nou, die andere, de halvering van de veestapel, dat zingen, nou, prima, als dat bijdraagt, prima. Maar geldt dat voor alle dingen die nu gebeuren en waarin wordt geïnvesteerd? Bijvoorbeeld ook, hè, het gebruik van biomassa, hout? Hout, nou, biomassa, kijk wat er nu gebeurt. Je zag het net al in het filmpje. Daar wordt de hout en biomassa verstookt in die kolencentrales. Nou, dat is ongeveer het domste wat je kunt doen. Ik kan het niet duidelijk genoeg zeggen. Dat is echt miljarden en miljarden wordt er aan subsidie gegeven. En dat wordt verbrand. En we weten dat het ontzettend milieubelastend is. De natuur heeft ervoor gezorgd dat we die prachtige hout, cellulose en zo maken, biomassa. Doe daar iets nuttigs mee. En ik heb daar een heel mooi voorbeeld van. Want wij hebben in Nederland een centrum opgezet voor duurzame chemie. En dat is nu de eerste 5 jaar zijn geweest. En dat hoopt hopelijk de komende decennia door. Dat zijn 3 universiteiten, de Universiteit van Groningen, Utrecht en Eindhoven. Mm-hmm. Fundamenteel onderzoek, techneuten. Tezamen met Shell, Axo Nobel, Nourion en BASF, het grootste chemisch bedrijf van de wereld. Dat zijn multinationals. Maar dan economische zaken. Moet u meteen even helpen, want ik, als ik dat lees. En dan proberen we nieuwe chemische processen en producten te maken die wel duurzaam zijn. Meneer Feringa, u bent een slimme man. Veel slimmer dan ik. Ik denk, als ik dat lees, denk ik, Shell, heb je hier een Esther Ouwehand. Dat zijn, laten we zeggen, als ik lees over het dossier klimaat. Ja. En ik denk, mensen die willen de wereld op dat gebied vooruit helpen, die zeggen, Shell, daar moeten we vanaf. Dat is oud, dat is fossiel, dat is geweest. Ja, en ik weet ook wel dat er constant gezegd wordt, ja, en academici moeten niet samenwerken met die grote industrie. Maar realiseer je, wij kunnen ontdekkingen doen. Mits er gewoon in geïnvesteerd wordt in fundamenteel onderzoek, hè. Voorbij het front van ons huidige weten en kunnen.
En als je dan samenwerkt strategisch met bedrijven die wel de middelen hebben en de mogelijkheden, en dat je daar druk op uit kunt oefenen, ook vanuit de regering, van kom nou maar met oplossingen. Want wij als academici kunnen natuurlijk geen fabriek bouwen. Zegt, we hebben Shell of een product. We hebben die bedrijven nodig. En anders gaan ze naar het buitenland toe. En dus je kunt beter. We hebben Shell nodig om het klimaat te redden. Ik denk het wel. Wij hebben de mogelijkheid om samen met die bedrijven echt met doorbraaktechnologie te komen. Ik zal een voorbeeld noemen wat we in het kader van ons centrum gedaan hebben. Kijk, u herkent dit wel, hè? Dit is afvalhout. Mm-hmm. Nou, dat kun je natuurlijk in zo'n kolencentrale verbranden, maar ik zei net al wat ik daarover denk. Ja, maar dan is het weg en dan krijg je dus heel veel milieubelasting. Dit hout hebben we water aan onttrokken, ja, dit afvalhout. Dan krijg je dit molecuul. Mm-hmm. Dat is een vervanger van acrylaat, dit bouwsteen. Ja, acrylaatverf, dat kent u, hè? Ja. Verven, coatings, overal zie je dat, hè? Hier de coating, je auto, de verf van je huis, je badkamer, de coatings, overal. Dan hebben we dit, ja, aan elkaar geregen tot een lang plastic molecuul. Dit simpele komt hieruit vandaan. En dan hebben we een coating van mij. En ik heb voor de grap maar eens even de allereerste coating meegemaakt die we de afgelopen 2 jaar gemaakt hebben. U ziet hier, zo is het beter te zien, een beetje gele coating. Heel erg hard. Heel dun laagje op glas, ja. En deze coating... Ja, nee, mooi, ja. Ja, kijk, zo gaat het in een laboratorium, hè. Heel primitief. Dit is het begin van een nieuwe industrie. Ja. Straks, als het doorgaat, wordt dit op 100.000 ton geproduceerd. Als dit het haalt, hè. Want er is nog een heel lang ontwikkelingstraject van 10 jaar. Maar dat betekent, daarvoor hebben we die bedrijven nodig. Dit hebben we samen met AkzoNobel gedaan, om dit te ontwikkelen. Ja. Dit is gebaseerd op afvalhout, alleen gebruik maken van zonlicht en zuurstof uit de lucht. Ja. Maken we dit bouwsteen, vervolgens rijgen we het aan elkaar. Het enige afval is water. Het enige afval is water. En de coating, die is net zo goed als de coating, de eerste testen laten zien, de coating die je nu op je auto hebt. Dit klinkt hartstikke goed. En we kunnen het ook op plastic laten coaten. We kunnen er allerlei producten mee maken. Ja, maar dankzij Shell. Dat is de toekomst. Mijn vraag zou zijn, want ik ken de programma's en de investeringen die bedrijven als Shell zeker ook doen. Maar de realiteit is toch altijd, zolang ze nog kunnen blijven verdienen aan fossiel en de overheid niet met strenge normen komt die ze ook dwingt om die energiebesparende technieken toe te passen, dan gebeurt er niks. Nee, en we zien nu dat er wordt geïnvesteerd 2 miljard euro belastinggeld in CO2-opslag. Dat is uitstellen van de maatregelen die nodig zijn. Ja, laat ik heel duidelijk zijn, ik ben er ook geen voorstander van. Ik denk dat dat een tijdelijke oplossing is, CO2 onder de grond. Want wat heb je daarvoor nodig? Daar heb je uitstoot nodig. Dus de staalindustrie, die grote olieraffinaderij, die hebben hoge concentratie van CO2-stoot uit. Dan is het redelijk rendabel met flink wat subsidie om het onder de grond te stoppen. Ja, met subsidie. Gaat wel. Ja. Maar ik zou zeggen, doe er iets voor lange termijn. Want dit is natuurlijk een tijdelijke oplossing, is niet duurzaam. En ik begrijp wel waarom men dit soort tijdelijke oplossing kiest. Maar ik zou zeggen, werk aan lange termijn oplossing. Stop je afval niet onder de grond, maar gebruik CO2. Hoe komt dat de politiek dan niet naar u luistert? Nou, omdat dat een lange termijn investering vergt. Dus ik zou zeggen, voor elke miljard dat je stopt in onder de grond stoppen, zet ook 1 miljard opzij om een lange termijn investering te doen. Ja. Dat wil zeggen, zodat we op 10, 20 jaar het echt duurzaam hebben. En toch wil ik een voorbeeld noemen. Dit voorbeeld van nou, dit is dus een voorbeeld waarin je dus echt een materiaal kunt maken. Mm-hmm. Dus het materialen die we gebruiken, die moet op een andere manier. Maar bijvoorbeeld, nou, dan wil ik toch even zeggen, Shell heeft onlangs laten zien dat ze uit CO2 kerosine kunnen maken, vliegtuigbrandstof. Nou, elektrische auto's is prima, hè? Dat krijgen we ook wel. Maar vliegtuigbrandstof is echt het grote probleem, hè? Je gaat echt niet elektrisch vliegen, behalve met zo'n klein vliegtuig. Nou, CO2 kun je dus omzetten. Ze hebben 500 liter vliegtuigbrandstof gemaakt en hebben daarmee gevlogen. Als je CO2 uit de lucht haalt en je zet het om in materialen zoals plastic, ja, brandstof, et cetera, dan is het cirkeltje rond. Dan heb je een circulaire economie. Dus dan is het hoe meer wij vliegen... Nee, niet meer vliegen, maar dan heb je het cirkeltje rond. Ja. En dan doe je echt iets duurzaams. Maar dat vecht investering van 10, 20, 30 jaar. Want je krijgt dat niet zomaar binnen een paar jaar. Ja. Dus mijn oproep aan de regering is, investeer nou ook eens in lange termijn. In lange termijn, 10, 20 jaar. Er wordt nu in het groeifonds 338 miljoen geïnvesteerd in waterstof. Nou, dat moet gewoon minstens 3,4 miljard worden in de komende 5 jaar. En dan over een periode van 20 jaar. Dan hebben we inderdaad over 30 jaar een duurzame maakindustrie. Ja. Jeroen? Nou, ik vroeg mij af, omdat u dit voorbeeld geeft over dat als ik het goed heb begrepen althans, dat Shell van CO2
Juist. Afval, wat we hem dan maar even zo noemen, kerosine kan maken. Ja. En dat al gedaan heeft. Ja. Dan zou je zeggen, dan heeft Shell toch het verdienmodel bij de Leuven voor de hele wereld, of niet? Nee, nee, want op dit moment is het kennelijk nog te lastig. Ja, dat moet verder doorontwikkeld worden. En ten tweede is het economisch waarschijnlijk niet haalbaar. Ik ben geen econoom, maar ik neem aan dat dat de reden is. Het is nog te duur. Maar technisch zijn er best, en ook bij de universiteiten worden allerlei ontdekkingen gedaan die het mogelijk maken, wat ik hier laat zien. Dat hebben we de afgelopen 2 jaar gedaan. En dan moet je te komen wel met heel originele vindingen. En het mooie is dat wij ook onze jonge mensen die wij opleiden confronteren met dit soort uitdagingen. Ja? En waarom is dat zo belangrijk? Wij moeten onze jonge mensen op welk niveau dan ook niet opleiden voor vandaag of morgen, maar over de technologie en de ontwikkelingen, en ook maatschappelijke ontwikkeling, begrijp me goed, maar voor name technologische ontwikkelingen voor 10, 20 jaar. Want zij zijn de innovator straks in de industrie. Van mijn studenten, onderzoekers, gaat 90% naar de industrie. Ja. Dat zijn de innovators. En als we die niet opleiden, als we die opleiden voor vandaag of morgen, zijn we al verkeerd bezig. Ja. En mijn vraag is, hoe lang kun je nog doorgaan met investeren in technologie, materiaal, et cetera, die over 20 jaar obsolet zijn, overbodig. Zou ik een keer aan willen schuiven, wat verderop in het formatieproces? Nou, ik zou dus een pleidooi houden. Kijk eens wat verder dan 1 kabinetsperiode. Maak een plan voor de komende 20, 30 jaar. Waar wil je staan met onze maatschappij en wat heb je daarvoor nodig? En daarvoor is het heel belangrijk dat je veel meer investeert in die technologische en ontwikkelingen. Investeert in fundamenteel onderzoek en samenwerkt ook met bedrijven die je dan hopelijk in die richting kunt krijgen. Hè? De bedrijven die ook de middelen hebben om dat technologisch door te zetten. Ja. En dan heb je mogelijkheden. En wij moeten ook slimmere dingen gaan maken. Hè? Veel slimmere dingen. Ik heb het wel eens genoemd. Materiaal die zichzelf repareren. Als ik een snee in mijn vinger heb, hier is een sneetje. Daar hoef ik niks aan te doen. Als ik het schoon hou, repareert hij zichzelf. Maar als jij een kras in je auto hebt, die repareert zich echt niet zelf. Gaat u dat ook regelen? Ja, natuurlijk. We hebben nu, ja, ik weet niet of ik het ontdek, maar dat komt er over 20 jaar. We hebben nu al plastics, die kun je midden doorknippen. En je duwt ze weer tegen elkaar aan. 10 minuten later zijn ze weer klaar. Heel. Oké. Okay. Nou. Dat komt er natuurlijk aan. Hij weet alles. Ramen die zichzelf schoonmaken. Je auto die zichzelf wast. We zijn nu bezig met onderzoek naar verschillende groepen in de wereld. Die houden zich bezig met het coatings op bijvoorbeeld een auto die zichzelf dan gaat wassen. Ja. Als ik het hoor, komt er dan wel een Nobelprijs bij? Dat weet ik niet. Maar wij proberen wel de jonge mensen te stimuleren. En binnenkort, eind deze maand, hebben wij een wetenschapsquiz, die wordt ook nationaal uitgezonden, waarin we vanuit het nieuwe forum in Groningen proberen juist het publiek daarbij te betrekken. Ja. En ook de scholieren. Dus we gaan naar scholen toe en zo. We gaan dat uitdragen. Klinkt goed. De boodschap van jonge mensen. Uw oproep is duidelijk. En ze mogen u bellen. Wij hebben u ze mogen mij altijd bellen. Dank u wel. Dank u wel. Dank u. Dank u. Dank u.